Wij zijn vandaag bij de Zomerfair in Oostburg. Ik ben Martijn, ik werk bij Utility in Oostburg en wij doen vandaag op de Zomerfair een fotoshoot en ook nog eens een leuke schietbaan buiten voor de kids. En hoe kom je op het idee om een schietkraam te organiseren of te maken? Nou, we kijken eigenlijk een beetje naar wat wij vorig jaar hadden gedaan. Vorig jaar hadden we eigenlijk alleen een pot met een kabel erin en dan konden mensen raden om iets te winnen hoe lang die kabel was. Maar we wilden toch wat leukers doen. En toen kwamen we eigenlijk een beetje op het idee om in feite een schietkraampje te doen. Hallo, ik ben Mike van Dierendonk van Eigenwijs Eten en Drinken in Oostburg en mede zit ik ook in de organisatie van de Zomerfair. Waarom wordt de Zomerfair eigenlijk gehouden? Ja, omdat we met een aantal ondernemers dachten iets op touw te zetten wat een aanvulling kan zijn voor alle ondernemers uit Oostburg. En is even wat anders dan een doorsnee andere markt. Wat is er allemaal te doen vandaag? Vandaag zijn er allerlei activiteiten. Er wordt gesminkt. Er is voor alle kinderen wat te doen. Auto's, scootertjes. En er worden een hoop lokale producten aangeboden van ondernemers uit Oostburg en rondom Oostburg. Dit was de Zomerfair 2019. Tot ziens!